Hallo, mijn naam is Stefan Kwatem, leerkracht aan Athena Campus Heulen en ik maak deze opdracht voor grafische technieken multimedia derde graad voor het vak 3D. Voor deze video ga ik tonen hoe je in Cinema 4D te werk gaat met rigid bodies en het fracture element. Om eigenlijk een dynamische botsing tussen twee elementen te gaan uitrenderen. Voordat ik dat ga doen, ga ik eigenlijk eerst illustreren hoe je kan werken met het shatter element, dat een zeer klein en eenvoudig element is, maar hoe dat de functionaliteit daarvan redelijk beperkt is. Dus stel ik even een sfeer aanmaak, display zet ik op crowd shading, en ik ga nu naar de modifiers en ik kies daar de shatter modifier. Als ik de shatter modifier in mijn sfeer sleep, en dan ga ik hier met mijn shatter geselecteerd naar de attributen en mijn strength breng ik omhoog. Dan zie je dat, misschien is mijn sfeer, ik niet zozeer mijn sfeer, maar mijn sfeer omhoog brengen. Mijn shatterpunt omlaag brengen. Ja, dus waar de grond zo gezegd is van mijn shatter element. Met dit geselecteerd kan ik dus zeggen van 0 tot 100% hoe gebroken moet dat zijn. Je hebt hier opties zoals de strength die je kan animeren, de randomness, hoe willekeurig dat is, de angle speed en ook de end size. Bijvoorbeeld nu verdwijnen de onderdelen van de bol. Ik kan die end size op 1 plaatsen en die blijven de stukjes even groot. Zo zou je kunnen zeggen van ik druk op Ctrl en ik klik op de strength op frame 0, een keyframe plaatsen, naar 29 frames gaan, strength op 100, klik nog eens op de cirkel, weer een keyframe geplaatst, dat is dat kleine blokje dat je hieronder ziet. Nu hebben we eigenlijk een animatie gemaakt met het shatter effect. Maar dat is zeer beperkt, dus er is geen tweede element aanwezig, je moet alles manueel doen en je hebt niet veel speling over waar dat de brokken naartoe vliegen. En je ziet ook dat de brokken allemaal plat zijn, eigenlijk volledig platte schijfjes. Zeer tweedimensionaal, dus niet veel mogelijkheden. Dus we gaan het shatter element even verwijderen, de sfeer ook verwijderen. En we gaan overgaan naar een meer complex en veelzijdig systeem, namelijk de rigid bodies in combinatie met de MoGraph Fracture. Om te beginnen maak ik een vloer aan. En dat wordt eigenlijk onze echte vloer waarop dat elementen gaan vallen, waarop dat ze kunnen botsen. Het eerste wat we van gebruik gaan maken is de rigid body. Dus om gewoon een keer te illustreren hoe dat werkt, ik maak even een cube aan. Ik plaats deze een beetje boven de vloer. En nu ga ik moeten duidelijk maken dat mijn kubus onderhevig moet zijn aan zwaartekracht. En dat mijn vloer een platform is waarop dat elementen onderhevig aan zwaartekracht kunnen botsen. Dus ik zeg tegen mijn vloer tags, simulation tags, collider body. Het kan zijn in oudere versies van Cinema 4D dat dit onder simulate staat. Dus simulate, dynamics en daar dan collider body. Dus het kan zijn, ze hebben dat een beetje rondgezwierd en verhuisd. Dan ten tweede, mijn kubus, daar wil ik een rigid body aan geven. Nieuw tags, simulation tags, rigid body. Of alternatief in oudere versies moet je naar Simulate Dynamics Rigid Body gaan. Als ik nu gewoon op play zou drukken, dan ga je al zien, mijn kubus die beweegt zoals eigenlijk een natuurlijk object zou bewegen. Ik ben vanaf 0, druk op play, kubus valt. Er zijn zeer veel opties dat je kan aanpassen, hier bij de Dynamics, bij de Collision, dat ze direct moeten gebeuren. Naar soft body toe, wat is de kracht waarmee dat hij moet vallen. Wat is de massa? Goed, als je nu kijkt, hij botst ook een beetje. Je kan ook kiezen hoe hard hij moet botsen. De bounce kan je gaan aanpassen. De bounce, zeer veel bounce, zeer weinig bounce. Wrijving, veel wrijving, weinig wrijving. Allemaal aan te passen. Dus ik zou hier rust, bouncing, cubes, hoppakee. En dan kan je een beetje plezier gaan hebben. Dat even terzijde. Gewoon physics. Dat zijn basisphysics, collider body, rigid body. Nu, als voorbeeld ga ik eens een muur maken
daar allemaal groeven in trekken en die kubus ga ik dan door mijn muur jagen, zodat de muur volledig versplintert. Dus stap 1, maken van de muur. We opteren eerst voor een plane. Deze plane ga ik recht zetten, 90 graden draaien. Shift ingedrukt houden samen met de rotation tool om met incrementaties van 10 graden te draaien. We zouden kunnen werken met het grid dat we hier krijgen. Gewoon dat 20 op 20 grid van segmenten van onze plane. Maar dat gaat zeer onnatuurlijk overkomen. Tenzij je misschien veiligheidsglas probeert te emuleren, dan kun je dat misschien wel doen. Maar dat wil ik dus niet. Ik wil echt random scherven hebben, dus ik breng mijn width en mijn height segments terug naar 1. En nu klik ik op C om het bewerkbaar te maken. Of ja, ik kan ook hierop klikken of rechtermuisklik make editable. En daar wil ik nu een beetje willekeurige lijnen in gaan trekken. Je kan dit doen door oftewel window, customization, layout en naar modeling te gaan. Of alternatief, je drukt op de M-toets. Dan krijg je eigenlijk hotkeys naar allemaal verschillende tools. En ik druk nu op K. Dus M en dan K. Let wel, als je je venster voor sneltoetsen opbrengt en je beweegt met je muis, dan verdwijnt dat weer. Dus je moet eigenlijk echt M en dan K doen, zonder met je muis te bewegen. En ik ga hier gewoon even random lijnen trekken in mijn vlak. Op line, we zetten hem dus niet op loop. Het staat ook nog in het grijs, we moeten eerst opteren voor oftewel vertices, edges of faces. Voilà, we kunnen dat wel aanpassen. Maar we laten het dus gewoon op line. En nu gaan we gewoon lijnen trekken doorheen ons vlak. Zodat we eigenlijk een heleboel scherven hebben waarmee dat we dan kunnen spelen, zeg maar. Hop. Zo. Ik zal wel een beetje beginnen tellen, zeker. Ik zie er nog één, maar mag er nog eentje bij. Zoiets. Oké, ja. Misschien nog één. Ja. Nu ga ik die eens allemaal selecteren. Gewoon met de face selecteerd. Ctrl-A. Rechtermuisklik. En dan onderaan Subdivide. Zodat ik nog een keer extra onderverdelingen heb binnen mijn vlakken. Dan heb ik meer verschillende stukjes. Hier is het nog een beetje clean. Misschien nog wat dirtier kunnen doen. Maar goed. Nu willen we ook dat al deze vlakken los zitten van elkaar. Dus dat ik hier nu aan sleep, dat is nog altijd één groot vlak. Om dat los te krijgen, zorg opnieuw dat ze allemaal geselecteerd zijn. Rechtermuisklik, onderaan. En heb je hier Disconnect. Het kan zijn dat er hier, als er een wieltje naast staat, zo'n zwart tandwieltje, klik je daarop. Anders klik je gewoon hierop. Dan krijg je nog de optie Disconnect Preserve Groups. Dat vinken we af. Dus dat mag niet aangevinkt staan. Druk je op OK. Als je nu één vlak selecteert, zou dat apart moeten zijn. Goed, dat is dus ons opgebroken vlak. Als we nu naar tags gaan, dus met onze plane geselecteerd, tags, simulation tags, rigid body. En we spelen dat af vanaf 0. Dan gaat hij ook weer gewoon vallen. We willen natuurlijk dat hij zich opsplitst. En dat is waar dat de fracture aan te pas gaat komen. Dus we gaan nu naar MoGraph. We selecteren hier Fracture. We plaatsen onze plane in de Fracture. Dan selecteren we onze Fracture. En hier bij Object zie je staan Mode Straight. En wij willen Explode Segments. Dus nu op play drukken. Dan hebben we een heleboel brokjes. Op zich is het al tof,
Dus het gaat een beetje traag natuurlijk, zeer veel brokjes om te renderen, plus ik ben aan het opnemen, dus dat weegt wel wat door op mijn GPU en mijn CPU. Dus dat is al goed. Maar het spijt mij een beetje dat mijn brokjes nog altijd flinterdun zijn. Hierbij gaan we nog iets anders gaan toevoegen, namelijk de cloth NURBS. Of hoe dat ze nu ook noemen. Dus je gaat naar Simulate Cloth Surface. Tegenwoordig noemen ze cloth surface. Nu de mensen die begaafd zijn in Engels, cloth, je kent wel stof, kledijstof, waarmee je kledij maakt. En dat wordt vooral daarvoor gebruikt om kledij een dikte te geven. Maar in dit geval kunnen we dat ook gewoon gebruiken om onze muur een dikte te geven. Dus je kiest voor cloth surface, je plaatst je fracture daarin. Je selecteert cloth surface en hieronder zet je de subdivisions op 0 en de thickness op hoe dik je je muur wilt. Dus ik zet dat eventjes op 5 centimeter. En als ik dat nu laat afspelen, nog trager natuurlijk, dan zien we wel echt onze brokken die nu ook een dikte hebben. Ja, mooi. De volgende stap gaat natuurlijk zijn, zorgen dat hij niet vanaf 0 direct naar beneden valt, maar dat hij eigenlijk wacht met versplinteren totdat onze doos door de muur komt rammen. Dit gaan we als volgt doen. We selecteren de rigid body van onze plane en naar Dynamics en onze trigger zetten we op On Collision, zodat hij enkel pas wanneer er een botsing gebeurt, dat hij dan pas activeert, de rigid body. Dan selecteren we onze cube, of meer bepaald onze rigid body van onze cube. En naar Dynamic, hieronder bij Dynamics Dynamic. Deze staat enabled, maar we willen dat de Dynamic zelf off is. En de reden daarvoor is, omdat we hem willen bewegen. Een beetje zoals een kogel die door een muur gaat. En als die aanstaat, dan gaat dat niet gaan, gewoon omdat de zwaartekracht ervoor zorgt dat hij naar beneden valt. Dus nu kunnen we hem wel animeren, dus ik selecteer mijn kubus. Op frame 0 zet ik een keyframe. Ga ik naar frame 29 bijvoorbeeld. En ik heb hem voorbij mijn muur. En zet ik opnieuw een frame. En dan gaat hij daardoor. Als ik nu op play druk. Voilà. Dan hebben we mooi de muur die compleet gebroken wordt. Dan eens weer afspelen. En op pauze zetten. Voilà. Nu zo, we kunnen dat anders eens snel uitrenderen. Hier snel een materiaal op de grond, op mijn sky. Ik heb nog geen sky. Ik ga snel een sky plaatsen. Zo. Tweede materiaal met een kleurtje in het rood voor object 1. En een kleurtje in het blauw voor object 2. Als je dat zult doen, kun je zelf nog één materiaal nemen en misschien een beetje een reflectie erop. Zo, op de vloer. Render settings, mijn eigen render settings aanvinken. Zo, dan is Ctrl-R, we renderen dat uit. Dan zou je eventueel ook bijvoorbeeld een glasmateriaal kunnen plaatsen op die muur, dan is dat eigenlijk gewoon een stuk glas in plaats dan een stuk glas dat aan het versplinteren is in plaats van een muur of op welk ander obscuur object. Maar je ziet de effecten hier zijn wel geslaagd met ambient occlusion, dat voegt ook al een klein beetje schaduw toe. Dus dat dan in combinatie met echt goed uitgedokterde materialen, goede render settings, interessante modellen, zorgen dat uw opbreking in orde wordt gedaan, is zeer veelzijdig. Je kunt daar enorm veel mee doen. Ik denk dat dat alles is dat ik nu rond rigid bodies en het fracture element en de cloth surface wil
wil zeggen. Misschien dat ik straks nog eens een video maak met gewoon wat uitleg hoe je ook met echt cloth kunt gaan werken. Dus met echt eigenlijk stof. Als je een play neemt, je maakt daar bijvoorbeeld een deken van en je wilt dat dat natuurlijk beweegt. Dat zal ik anders nog in een supplement uitleggen. Dus dat was het voor deze video. Hopelijk heb je er wat van bijgeleerd. Tot de volgende.